Het is belangrijk om de toekomst van onze verschillende luchtmachten te waarborgen. Het is eigenlijk het forum waar wij onze allerbeste piloten heen sturen om opgeleid te worden tot wapeninstructeur. En zij zijn uiteindelijk de tactische leiders van het squadron. Dus op tactisch niveau zijn zij de hoogste supervisors. En zij zijn uiteindelijk weer verantwoordelijk om het hele squadron naar een hoger niveau te tillen. De opleiding is vrij zwaar. Dus het is 7 maanden van je leven die je eigenlijk even de agenda moet blokkeren. Want je hebt geen tijd voor andere zaken. Werkdagen zijn ongeveer 12 uur. Ja, en daarbij ben je eigenlijk in het weekend alweer de volgende week aan het voorbereiden. Want dat is de enige tijd dat je hebt om een beetje vooruit te werken. Tot die tijd is het eigenlijk een regime van werken en slapen. Maar je merkt daardoor wel echt dat je een ongelofelijke sprong maakt in je eigen niveau. Dat heet de TWIC, de Transport Weapon Instructor Course. Daarmee integreren we onze transportmannen. Ja, en daar is voor gekozen omdat je natuurlijk met alleen een F-16 ben je er nog niet. We zien tegenwoordig de wereld in een hoog tempo veranderen. En onze transportmannen zijn de laatste jaren heel goed meegekomen in het tactisch ontwikkelen. Maar zij missen nog de wapeninstructeur. En je ziet toch dat dat dan net bijdraagt om het squadron net dat extra zetje te geven om met de allerbeste van de wereld mee te komen. Onze F-16's hebben dat, maar dat is ook een continu proces waarbij we blijven ontwikkelen. En we willen ook met onze transportmannen in de toekomst meegaan in de huidige conflicten. En juist in deze tijden zien we dat het helemaal niet meer ondenkbaar is dat we in een oorlog komen die we van de laatste decennia niet meer gewend zijn. Maar met een gelijkwaardige of zelfs misschien wel een betere tegenstander waarbij we in het hoogste geweldspectrum moeten optreden, inclusief onze Hercules. Ik noem het altijd wel het gebied of het forum waar we de professors in de F-16-kunde opleiden. Nou, eigenlijk is het ook veel breder dan dat, want je wordt uiteindelijk een specialist op de F-16 waarbij je van alle wapensystemen, sensoren, zelfverdedigingssystemen en avionica de specialist wordt. Dat is vrij breed en daarbij ook nog van allerlei andere vliegtuigtypes waar we mee integreren in deze oefening. Waardoor jij uiteindelijk als wapeninstructeur in het volgende conflict eigenlijk de tactische specialist bent om het hogere leadership te adviseren. Maar ook om leiding te geven vanuit het conflictgebied en de eerste missies zelf voorop te vliegen als leider van de formatie en de beste beslissingen te kunnen maken. Ik denk dat je door deze opleiding daar wel goed mee om kan gaan, want je komt hier echt heel erg goed getraind vanaf. En met het gevoel dat je iedereen ook beter kan maken. En toen ik zelf de FWIT had gedaan en terugkwam bij mij op het squadron, toen merkte ik ook echt dat ik de mannen weer wat nieuws kon meegeven wat we in die FWIT ontwikkeld hadden. En daardoor het hele squadron naar een hoger niveau kon tillen. En ja, dan vliegen waarschijnlijk de wapeninstructeurs de eerste missies voorop. Maar ook boven bijvoorbeeld Irak en Syrië zien we dat al naar gelang het conflict wat meer normaal wordt voor iedereen. Hebben wij het squadron naar zo'n hoog niveau getild dat eigenlijk iedereen die missies uiteindelijk kan gaan leiden. En dat wij alweer bezig zijn met de volgende stappen en eventueel toekomstige conflicten. Over het algemeen 1 keer op een dag. Ik krijg de vraag wel vaker gesteld. En een missie is natuurlijk qua vliegtijd meestal iets meer dan een uurtje. Maar we beginnen een uur of 4 voordat we opstijgen, beginnen we aan de planningscycle. En dan gaan we kijken wat is vandaag de uitdaging die wij tegenover ons hebben. Wat is de vijand, wat heeft hij voor middelen? Hoe kunnen we dit het beste aanpakken? Dan maken we een plan. Dat begint heel kleinschalig aan het begin van de FWIT met 2 tegen 2, 4 tegen 4. En uiteindelijk bouwt zich dat uit tot grootschalige oorlogsscenario's met andere vliegtuigen die met ons meedoen. We gaan dan vliegen na ongeveer een uur of 4. Dan landen we na een uur of 5. Dan is het lunchtijd en dan gaan we debriefen. Ja, dat kan soms wel een uur of 5, 6 in beslag nemen en dan zit de dag er eigenlijk alweer op van 12 uur.